Nou, ik ben best wel heel warrig. Gewoon echt van de indrukken en de spanningen natuurlijk. Dus als het dan thuiskomst, dan wie is het eigenlijk continu eigenlijk wel met werk bezig. Ik hier gewoon 's nachts dat ik wil gewoon op ik al droomde. Dat is gewoon toen neemt het wel mijn huis op dat moment. Doet de eerste gevallen van corona in Friesland kwam, wie het bij Bruggelenkamp nog restig. Er waren haast geen besmettingen in het huis. Maar later kwam dochs de klap door een aantal slimme coronagevallen. De dwarren gingen op slot, geen visite meer voor de bewenners en verskate stergevallen. Een heel drege periode voor de meiwerkers. Toen de meesten al hier in quarantaine moesten en Bruggelenkamp op slot zie het. Toen werd het gewoon echt heel stil op de gang. We waren eigenlijk wel gewend dat het altijd wel leven in Bruggelenkamp. Ik weer op de gang meesken en ja, op dat moment weer er helemaal niks meer in Bruggelenkamp. Alles weer gewoon leeg, alle ruimtes weer leeg en de meesten zitten op hun eigen kamer. Dus dat maakt wel een hele prettige indruk. En het overlijden van die bewoners in een heel korte periode. Nou ja, dat hier we nog net jaders aan mij maken. Ik ben best wel heel warrig. Gewoon echt van de indrukken en de spanningen natuurlijk. Dus als het dan thuiskomst, dan wie is het eigenlijk continu eigenlijk wel met werk bezig. Ik hier gewoon 's nachts dat ik wil gewoon op ik al droomde. Dat is gewoon toen neemt het wel mijn huis op dat moment. En het is, ik zou er zieke collega's binnen. En dan ben ik collega's, nou die ben best wel flink ziek geweest van de corona. Dat je daar natuurlijk ook de zware oorha en je hebt nog de zware van thuis. Sommigen hier in de familie dan corona. Dus alles speelt gewoon mee. Dat mensen op les wel een beetje op het jen rennen. Want ja, je pleist de collega's ziek en een andere collega met steeds extra werken. Die begint op les natuurlijk ook wat zwaar op les. En dan is het ook emotioneel natuurlijk. De meesten meer ziek, nou daar is te zwaar voor. Hij is te zwaar natuurlijk ook voor met de familie steeds, maar dat je daar in contact bent. Die meidjes hun zwaren. En het is gewoon het hele plaatsje maakt het wel dat het dan wel in ieder geval in die periode gewoon heel zwaar weer. Die drege periode had de meiwerkers ook wat moois gebracht. Door het hechte team in Bruggelenkamp stier het personeel altijd voor elkaar klaar. We zijn natuurlijk de keuken en facilitair en de zwaar. Het zijn natuurlijk al je mensen natuurlijk die hier al hier rond werk binnen. En iedereen had gewoon een positieve draai erom maken. Welzijn, volle meer activiteiten en meer gericht bij mensen dan op een kamer. En de keuken die hier al je lekkere dingen voor de mensen om het toch al hier deze situatie toch nog een positieve draai te gaan. En het is gewoon de warmte vanuit het dorp. En dan kan ik zien dat eigenlijk Bruggelenkamp toch wel een belangrijk onderdeel is van de Westerijn. Dat de mensen gewoon echt heel betrokken zijn in families. Nou, hier hebben we natuurlijk wel te maken met mijn families die we soms teleurstellen moesten in deze periode. Omdat ze dan net op bezoek komen konden. Maar we gaan bloemen kregen en kaarten en wat ook, van alles. Dat er toch meer mensen gevaccineerd zijn, dan heb ik er gewoon meer vertrouwen in dat het, ik denk net dat het op korte termijn al heel snel, dat we er al binnen. Maar ik zie het toch wel positief in voor de toekomst. En ook voor onze bewoners dat ze, als ze corona krijgen, toch minder ziek worden. En dat zie ik ook heel positief in.